Welcome Leeuws, it is de maand van juli en de beginning van je verjaardag voor de jaar 2025. De twee eerste week heb je mee te maken met de crave season. De derde week begint je verjaardag en de jaar 2025. Dus voor juli Leeuws, de derde week is wanneer je voelt een beetje beter. Als we bekijken in energy of liefde, dream. As you have some sort of gedachte aan wat voor type man wil jij, gewoon daydroom over this en this komt naar jou naartoe. Met de energy of geld, sommige van jullie Leo's zitten na te denken om hoe kan je extra geld verdienen. Word a mechanic. Als je wordt een mechanic, je kan extra geld verdienen als je bent een mechanic en je bent op zoek naar werk. Ik help mensen aan werk te krijgen. Dus zoek, geloof me, als je bent op zoek naar werk, je komt naar de juiste persoon en de juiste richting. Ik werk in dat ding en dat, ik weet hoe moeilijk het is voor mechanics om werk te komen. True love, echte liefde. Sommige van jullie Leo komen achter dat iemand of een situatie echte liefde in de eerste week. Tweede week, some sort of a verrassing. So, ja, dit zegt de maand eigenlijk voor jullie Leo's. Eerste week en de tweede week hebben iets mee te maken met Leo. Het is in de crave season, dus zet de maand samen. De derde week, wanneer begint your year 2025, acceleration, dus dingen gaan beginnen te sneller te gaan, oké? Dus spoed is aan de situatie in de derde week. De vierde week heb je some sort of moeilijkheden, maar doorzetten voor morgen door de moeilijkheden, je komt hier door. We gaan in de lezen om te zien wat komt op. Nou, een crave man gaat besluiten een conflict te beëindigen en kiezen voor een standbox person. De zon is in standbox. Dus een standbox person recognize wat een crave en jullie Leo heeft gedaan. En een crave gaat jullie Leo's laten vallen en gaat richting een standbox. Omdat die recognize dat de standbox is de juiste persoon. Problematische situatie, mensen krijgen de waarheid over jullie Leo's kennis. Jullie Leo's zelf komen achter hoe bepaalde mensen komen aan zijn geld. Een problematische situatie is aan de hand waar twee families is in some sort of a conflict over geld. Mensen now recognize that some sort of a false documentatie en informatie was creëerd. En heel veel mensen hadden best wel genieten van heel veel geld. Dat was niet van ze. En ze worden allemaal gepakt. Heel veel van jullie Leo hadden hoop om te gaan verhuizen. En het is best wel moeilijk voor jullie Leo's. Jullie Leo's wil some sort of verhuizing gaan doen, relocatie gaan doen. Jullie Leo's wil dicht bij je partner gaan wonen, dat zie ik hier. Moeilijkheid voor jullie Leo vrouw, omdat een standbox person staat stevig in zijn schoenen en laten zien dat jullie Leo vrouw en de waarheid niet gesproken. Mensen nou recognize dat de tweelingvrouw was degene dat gaf jullie Leo data en informatie dat was niet voor jou in de verleden. Een tweelingvrouw wordt gepakt en ontslagen voor de access van details en informatie van iemand en gaf het aan jullie Leo's. Vis, Scorpion vrouw krijgt some sort of a new start, omdat de Scorpion vrouw gaf op jullie Leo om some sort of a new start te krijgen. Dus de Scorpion vrouw vertelt de waarheid over jullie Leo. Moeilijkheid voor sommige van jullie Leo's en je familie. Jullie Leo's en je familie wordt geblokkeerd om te reizen door een fraud dat je hebt gecreëerd.
Mensen gaan teruggeven geld dat jullie Leeuws had genomen, geld dat jullie Leeuws had aangevraagd. De geld wordt teruggegeven aan de juiste persoon. Mensen nou komt daarachter. De leugens en deceptiveness over een relatie of een connectie dat je hebt met de waterman. Mensen nou recognize dat een waterman had de waarheid niet gesproken. Sommige van jullie Leo's recognize dat de waterman en zijn zakelijke mensen gebruikt jou om even heel veel geld aan te komen. En deze waterman is nou in heel veel problemen. Deze waterman besluit geen contact met jullie Leo's te hebben. Maar de overheid of een instantie nou recognize dat deze waterman en jullie Leo had some sort of een geheimrelatie die op alles terug kunnen zien. De duidelijke informatie over faulty businessman. Een waterman is connected samen met some sort of a faulty business mensen. Het is nou boven water gekomen en die is nou van op de hoogte over een waterman en een groep van mensen, een waterman en een vis. Er is iets over een waterman en een vis. Een waterman en een vis, wat is vrienden, kennis of zo, is nou in problemen. Een waterman en een vis is nou gezien als fraudeurs. A tower moment for a family. En jullie Leo besloten je rug aan de family te draaien, omdat de family wordt opgepakt van some sort of a fraud. A family creates some sort of a fraud en gebruikt jullie Leo en de family is opgepakt. Jullie Leo nou wordt de grootste vijand van een waterman. Omdat de waterman zit de connectie te beëindigen. Jullie Leo's zijn zeer boos. Maar het probleem is, Leo's, is dat je gebruikt witchcraft om deze waterman te krijgen in de beginning. En nou, de witchcraft, de zwarte magie, de zwarte magie, de love spell is nou over. Deze waterman zie je voor wat ze is. Maar deze waterman wil zichzelf beschermd van een situatie, omdat deze waterman recognize dat hij zal richting de gevangenis gaan, omdat jullie Leo zijn gepakt voor fraud. Dus een kreefman wil een eind brengen aan een situatie. Een kreefman wil gaan relocate. Een kreefman recognize dat hij is diep in een probleem gekomen. Een stand-up person laten zien dat een tweelingvrouw of een fraud gecreëerd door te access data en informatie van anderen en creëert heel veel problemen. En youth success komt uit omdat mensen recognize dat een tweelingvrouw had gecreëerd fraud documentatie en gaf het aan een scorpion vrouw om some sort of a new start voor scorpion vrouw. En deze tweeling is nou gepakt. A family had some sort of a aanvraag gedaan en het is een nee. Dus sommige van jullie Leo family hebben een aanvraag gedaan. Je wil gaan relocate, het is een nee. A group of zakenman is under some sort of inzicht, a waterman en een vis is under some sort of inzicht van de overheid, omdat de overheid of dingen, omdat die recognize dat een waterman en een visman, die zit de twee mensen te bekijken, oké. Dus Jupiter is in Steenbok en een Steenbok person laten zien dat de tweelingvrouw af data en informatie geaccess en verandert some sort of a data. Deze person wordt ontslagen, oké. Some sort of a grote win voor ons Leo's, dat we deed je ding gewoon goed in het leven. Leo's dat wordt tegengewerkt en dat soort of ding. Je krijgt some sort of onverwacht grote geluk komt. Dus Leo's dat zit gewoon rustig en doe je ding op de juiste manier. Je krijgt some sort of a help. So Leo's that have apply of Leo's that stuur some sort of a documentatie apply will relocate and send in some sort of a aanvraag. Het is niet geaccepteerd. Je krijgt het om te horen. Sorry voor de slechte nieuws. Anders Leo's zal het best wel krijgen, omdat onder Leo's have the inzicht en werk hier keihard aan iets. Namaste.